Zo. Nou. Zondagmorgen praat. Goedemorgen. We hebben Fransje hard gelopen. Wederom in Gastel natuurlijk. Lekker rondje. Frans weer voor de eerste keer sinds anderhalf week, twee weken. Ik had al eerder gezegd, hij had wat last van zijn knie. Heeft nou weer geprobeerd. Dus ja, dan ben je eigenlijk net begonnen en dan ga je meteen weer twee weken rusten. Door omstandigheden en ja, dat merk je in zijn conditie. En ja, nou goed, dat dus. Ging goed. Hij heeft vier rondjes gelopen. In zijn eigen tempo, dat ze de eerste twee rondjes, de eerste drie rondjes, ze hebben bij elkaar gebleven. Een beetje zijn tempo aangepast, zodat hij ook gewoon even die drie rondjes achter elkaar afmaakt. Ook mijn vierde rondje heb ik zelf gelopen. Natuurlijk dan een keer wat sneller. Maar zoals Frans, heeft nog het vierde rondje gelopen op in zijn eigen tempo. Dus knap. Dat is goed. Het is alleen maar vooruitgang. Wel leuk als je een beetje progressie ziet in dat wat je doet. Wat je wil. Zo ben ik ook begonnen. Alleen je moet op een gegeven moment proberen vol te houden. En niet zomaar van als het even een keer niet gaat, dan zeg je van ik zie het niet meer. Gewoon even doorgaan, eroverheen, over dat doodpunt. Dan gaat het op een gegeven moment toch leuk worden. Ik vroeger nooit een echte loper geweest. Overigens ben ik dat nu nog niet echt. Maar ik heb er wel meer plezier in dan vroeger. Vroeger vond ik het altijd een beetje beeld. Anders had dan nooit bij de Corps Mariniers heb gezeten. Waarmee je dus wel aardig getraind wordt. Maar lopen was nooit mijn favoriet. Dat is echt nooit mijn favoriet. En op een of andere manier ben ik dit door, misschien wel ook een klein beetje geïnitieerd door het corona-verhaal. Ik ben er toch wel wat anders naar gaan kijken. Ik vind het leuk, ik vind het lekker. Voldoening. En dan helemaal als het dan nog eens een keer lekker gaat met je. Dat je progressie ziet voor jezelf. Het afval een beetje. Noem op, conditie omhoog gaat. Dat je dan op deze manier gewoon iemand anders ook weer een beetje kan begeleiden. Die er ook iedere keer tegenaan zit te hikken met ik wil het eigenlijk wel, maar ja, alleen zoek ik het niet. Nou, kom, hupsakee. Even Frans op sleeptouw nemen. Even eraan laten wennen. Dat hij daar zelf echt gewoon dezelfde smaak te pakken heeft. En dan, dan gaat het voor hem ook makkelijker. En dat motiveert. Dat motiveert. Vind ik leuk. Vind ik echt leuk. Een beetje mensen motiveren om dit dan aan het eind te gaan doen. Wat goed is voor je lichaam. En nogmaals, ik ben niet altijd daarmee bezig geweest. Met afvallen, slank, super fit zijn. Wel altijd met sporten bezig. Voetbal, badminton, ik heb een aantal jaren gebadminton. Fiets, voetballen, best wel veel sporten gedaan. Ja, nou, de laatste jaren een beetje fitness erbij. Maar goed, nou zijn alles natuurlijk nog dicht. Fitnesscentra zijn nog dicht. Dus dan moet je iets. En dan is een hardlopen in het bos met dan nog wat oefeningen daarbij. En zometeen ook weer een paar oefeningen thuis en dan doe je nog buikspieroefeningen. Dan hou je het op die manier een beetje fit voor jezelf. Andere buurman Ton. Ton, zwaaien. En dat dus. Zo, we zijn weer thuis. Heb ik mijn ochtendpraatje weer gedaan. Ga ik weer afsluiten. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Dan zeg ik nogmaals. Abonneer op dit kanaal. Een blauw duimpje, abonneer op dit kanaal. Hieronder. Graag zie ik ook wat comments. Reacties van jullie. Wat jullie ervan vinden. Dus ik hoor het graag. De groeten.